Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een 25-jarige Curaçaose man is gisteren in hoger beroep veroordeeld tot 14 jaar cel. Het Openbaar Ministerie had 10 jaar geëist, maar volgens de rechter heeft hij zich schuldig gemaakt aan een reeks buitengewoon ernstige feiten die op Curaçao voor grote maatschappelijke beroering hebben gezorgd. Samen met anderen heeft hij in een korte periode 5 gewelddadige overvallen gepleegd, voornamelijk tegen toeristen. Daarbij was de man erg gewelddadig. Zo heeft hij iemand mishandeld met een honkbalknuppel. De rechter vindt dat hij geen lering heeft getrokken voor eerdere straffen die hij heeft gekregen en daarom nu extra lang moet gaan zitten. Gisteren landde de Hurricane Hunter op Curaçao. Dat is een vliegtuig dat tot doel heeft te kijken hoe zwaar een orkaan is. Daarmee gaat het vliegtuig naar de orkaan toe, doet dan metingen en op basis daarvan kunnen de meteorologische diensten in het Caribisch gebied en Amerika hun waarschuwingen uitgeven. Erg belangrijk werk, maar ook gevaarlijk werk, zo zei de consul uit Amerika op Curaçao, mevrouw Hawthorne. De minister-president van Curaçao, Eugène Ruggenaat, was onder de indruk, net als minister Zita Jezus Leito. Minister-president Eugène Ruggenaat mocht ook een kijkje nemen in de Hurricane Hunter en na afloop spraken we met hem. Wij hebben een goede samenwerking met het National Hurricane Center in Miami, onze meteo. Maar het team gebruikt ook data om natuurlijk niet alleen voor voorbereiding, maar als er een dreiging is van een orkaan, dat wij tijdig de juiste stappen moeten nemen. En nu hebben we kennis gemaakt met degene die data verzorgen. Gisteren is een garage in de wijk Cura Piedra overvallen. Daarbij zou 50.000 gulden zijn buitgemaakt. De politie onderzoekt de zaak, maar het vermoeden bestaat dat de overvallers wisten dat er op dat moment zoveel geld in de garage was. Gisteren vond de inaugurele vlucht plaats tussen Bogota en Curaçao van de luchtvaartmaatschappij Wingo. Die gaat voortaan 2 keer per week vliegen op Curaçao met een Boeing 737-700. Die heeft een capaciteit van 142 stoelen. Steeds meer Colombianen komen naar Curaçao. In 2018 kwamen er nog 23.000. Dat was al 38% meer dan in 2017. Maar volgens het Curaçaose toerismebureau zullen er in 2019 nog veel meer Colombianen een bezoek brengen aan Curaçao. Sint Maarten kan 16 celcontainers van Nederland krijgen om het tekort aan detentieplekken op het eiland tegen te gaan. Die containers staan nu nog op Bonaire en moeten plek gaan bieden aan 32 gevangenen. Dat heeft de Nederlandse minister Sander Dekker van Rechtsbescherming gezegd, die gisteren en vandaag Sint Maarten bezoekt. Op Sint Maarten is een groot tekort aan celcapaciteit. De Point Blanche gevangenis is al jaren in slechte staat, maar door achterstallig onderhoud en verwoestingen door orkaan Irma kunnen nu nog maar ongeveer de helft van de 150 celplaatsen worden gebruikt. Daardoor worden gedetineerden soms vervroegd vrijgelaten. Ook zit een groep in Nederland vast. De minister wil dat er meer gedaan wordt om die situatie te verbeteren. Mooi voetbalnieuws. Jong Holland is door naar de halve finale van het toernooi dat momenteel op Curaçao wordt gespeeld, de CONCACAF Caribbean Club Shields. Het gaat om de landskampioenen van verschillende eilanden hier in de Cariben en Curaçao won met 3-0 van het team van de Cayman Islands. Dat was een mooie overwinning. Jong Holland was steeds het beste team en wist dus zoals gezegd 3 keer te scoren. Morgen om 8 uur in het stadion Ergilio Hato speelt Jong Holland tegen het team uit Martinique, Club Franciscain. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.